Het contact tussen meesk en bist en het contact tussen apparaat en apparaat. Dat komt hier aan tafel al hier bij elkaar in twee bijzondere onderwerpen. Want Wouter Slotengraaf van het internetbureau Freed, die neemt u mee in de belangrijkste technische ontwikkeling van 2016 en dat is het netwerk der dingen. Hilke Wester is van het aaien van katten. In haar kattencafé kan mensen heerlijk haar bist naaien en thuis komen, want dat kind zat te wezen. Ja, goeie, dit is Bient op de dag dat de griepgolf in Friesland op zijn heftigst is. Wat bij deze griepgolf opvalt, is dat sommige gezonde, sterke mensen heel erg ziek worden. Ze komen in het ziekenhuis terecht. Opnieuw lagen vandaag duizenden mensen uitgeteld op de bank of in bed. Nederland wordt overspoeld door een griepgolf. De intensive cares van de ziekenhuizen liggen daardoor intussen vol met grieppatiënten die er zware longontsteking van hebben gekregen. Als je uiteindelijk op de intensive care terechtkomt en uiteindelijk in een academisch centrum en uiteindelijk aan de hart-longmachine, dan is het risico nog wel hoog dat je komt te overlijden. Nou, zo slim is het gelukkig nog net in Friesland. Al het eerste lietsonderzoek blijkt dat nog net te gebeuren. Huisdokter Pepe Huisman, we hebben jou vragen. Je komt uit Bolsward. Zo van, nou, zullen we eens even zien naar die griep? Want ja, griep komt altijd niet voor. Maar dit is wel wat oors, hè? Dat zeg je jou ook. Ja. Dus het had nou, de laatste paar dagen heb ik volle meer informatie gekregen over de griep. Want ja, griep is net zo'n leuk onderwerp. Hè? Dus we denken, nou ja, daar komt die griep. Hè? En lid maar waaien en we zeggen het wel. Maar goed, mooi die informatie die we krijgen vanuit de ziekenhuizen, ik van de televisie, maar ik van de beroepsgroep, blijkt toch dat het weer de Mexicaanse griep is eigenlijk die juist te pakken heeft. We hebben de Mexicaanse griep? Absoluut. Maar die is toch van 2007 of zo? 2009. 2009. En toen hebben we de wereld gevaccineerd. Ja, er zijn nogal hier vaccins van, Lou. Ja, nog steeds. En ze zien eigenlijk net toch dat het nou wegkomt. In het vaccin wat we in november, juni zit het wel. Dus de meesten die vaccineerd binnen, die hebben een hele goede keuze maken. Maar wat ze verwachten hier, dat volle meer een gewone griep nou roengen en zo. Ja, het is gewoon precies omdraaid. Oors is het 84% gewoon en misschien 15% wat Mexicaans. En nu is het om. Ja. Nu is het 84% Mexicaanse griep. En ja, dat is waarom mensen nou extra ziek worden. Ja, want even nog een rondje aan tafel, ziek geweest? Nee. Nee? Nou? Nee, nou net. Nee? Nou, ik heb een week lang platlooi. Ja, ik heb het net al, maar ik ben gevaccineerd. Hè? Ja, maar ik ben net gevaccineerd en ik heb 15 jaar lang net zo slim ziek geweest. Nee, echt koorts de hele rimram erbij. Nee, maar goed, daar zitten we dus de hele dag in de pool des verders. Maar het is dus slim vanwege die Mexicaanse griep. Ja. Zullen we eens even zien naar een kaartje van hoe dat dan in Nederland eruit ziet? Ja. Kunnen we even naar zien. Dat is een kaartje hier van de epidemie. In januari dan begint het in midden-Nederland, dan breidt het uit. Nou, hoe eerder, hoe meer gevallen, dat is duidelijk. En nou in het waren dus het heftigst, maar over 100 zieken op 100.000 Noorderlingen. Ja, dat is dat een flinke epidemie? Zeg je? Ja, want eigenlijk, nou, dat is natuurlijk al agressiever werk, maar ze zeggen dan boven de 51 per 100.000 is het al een epidemie. Zo. Ja, we zitten nu op 4 boven de 1000 en dat neemt ik alleen nog maar ta. Ja. Maar jou hebben we ook weer ontwerp geweest. Komen er dan ook mensen die je trof verwijzen met een Bigeliekse ziekenhuis? Nou, we bezieken ze natuurlijk dat voor te wijzen, maar vooral met hele lietse band. Dan komt het wel eens in een knoei om, dus dan is het net alleen maar die wasserij en koorts enzovoort, maar dan is juist dat ze net maar niet en drinken willen. Nee. Nou, dan komt de kinderarts er natuurlijk bij. Hè? En ja, de hele dag heeft natuurlijk gesprekken horen, maar mensen die heel lang in die wasserij gingen blijven en die ik door de informatie ze krijg, denken nou, dan mag ik toch maar eens even een keer in, want ik kan gewoon alleen maar achteruit in plaats van vooruit. Ja. Zullen we even zien wat er dus nou in het nieuws is, dat er ook een heel tijd meer vriezen in het ziekenhuis komen. Ik krijg al de NOS. Ja. Daar heb ik een kaartje van, ik heb het even zien. Het vergelijk vooral met 2015. Nou ja, je kunt het optellen. Ja. Doe we het er maar 4. En nu bent jontje mensen die het al op de intensive care line hebben. Ja. Vooral het MCL, Tolve. Nou, naar Smellingen en Antonius. Nou, het jongens konden ze gelijk bleun. Schrik je al hiervan, dat het deze kant op gaat? Nou, ja, daarom had ik heel alert wezen natuurlijk. En wat we oors een griep kunnen hebben of verkoudheid. Het is gewoon echt weer mens. Ik til zelf meestal net zo zwier onder griep.
ik mag wel graag een heel feestmaatje van uw griepvaccinatie. Dat wil ik wel zwieren. Ja, dan krijg je mensen een borreltje. Ja, en dan hebben we een heel bruin café en muziek en eten en weet ik volle wat. En uw opkomstpercentage is daar toch ik heeg, dus dat smiet ik volle meer op voor uzelf natuurlijk. Want dat word ik wel zwieren. Dan moest ik een beetje koopman wezen natuurlijk. Maar nee, we zijn natuurlijk volle beter op u. Hoe dan nou we al die informatie krijgen hoor en hoe slim het dan ik iedere keer is. Ja. Want wanneer moet mensen nou er echt om denken? Zo, het voorin is zo, dat virus komt binnen. Nou, als het een week ziek bent ervan, en dan ben je een volwassene en dan markeert verder eigenlijk nooit wat. Nou, oké, en het is dan oer, dan is het ook oer. Ja. Maar op het moment dat het dan na een week weer opnieuw ziek wordt en die koorts begint weer, en eten en drinken enzovoort, het wil ik net meer. Dan komt hij in de fase dat er echt een bacteriële infectie komt. En dat is ik weer om de meesten in het ziekenhuis bedaren, omdat dat kan heel hard gaan. Ja. In de middeleeuwen nemen ze dat de vliegende tering. Nou, dat is dan wel een mooi woord. Ja, ze wist niet net wat dat weer, maar... Dat vind ik echt zo skeld, we krijgen de vliegende tering. Ja, krijg de vliegende tering. Nou, dat betekent dus totdat dat virus gewoon helemaal erdoor hier per set van die bacteriën. Kom maar binnen en ga maar in die grote spoenzen zitten. En nou ja, dan wist ik hartstikke dat gebeurt er dus nou? Ja, dat gebeurt er nou. Dus dat je voor de tweede keer ziek wordt, dan moet je er goed om denken. Ja, dus ik kan ook griephoorn. Had ik nou morgen weer begint te wassen en heel nu... koorts en dan begint vies spullen op te aan en die koorts die neemt het daar en dan wordt kortademig. Dan moest je heel erg opletten. Maar ik dacht, nou, dan heb ik het hoorn, dan ben ik er klaar mee, toch? Ja, maar dat is dus net zo. Dat virus is dan wel voort, maar het afweersysteem is volledig lamlijn. En over het voetbal er net bij te herrie, maar dat je defensie... Ja? De defensie is voort. De defensie is voort en dan... het is Krek Cambuur, zeg maar. Nou, ja... De defensie van Cambuur. Nou, maar ik hoor ik wel van oplossingen, hè? Want jou bent natuurlijk jouw maatregelen wat vallig van jou, Jere. Net alleen maar benauwd maar uitzien. Wat kijk je dan ontwaan? Nou, eerst even de serieuze kant. Nou, als mensen er maar komen, dan weten we welke bacteriën dat doen. Het is maar heel zelden dat wij iets opsturen, maar om erachter te komen wat voor bacteriën dat binnen, want het is gewoon een heel bekend patroon. Dus de antibiotica die we daar voor jou is bekend en dat krijgen ze dan dus ik. En dan laten we zeker even voor controle waarom komen, want er wordt natuurlijk de uitzonderingen ik uit. Ja. De meeste mensen die heel kwetsbaar binnen, die zijn gevaccineerd. Dus die hebben hier echt mazzel. Dus de groep die ja, maar goed, er is natuurlijk een hele groep die net gevaccineerd is. En ja, als er wat minder weerstand heeft en dan krijg je dan een infectie, ja, dan kachelt het natuurlijk heel hard achteruit. Ja. Okay. Maar goed, we hebben natuurlijk ook de mensen die we net door de medicine hoeven. Nou, we gaan hand door de vaccinatie. Ja, ik zou zeggen, breng het maar... Daar komen hier zullen we nog meer vaccineren moeten, want dat is nou toch wel de boodschap. Dat is absoluut weer. Dit is natuurlijk het medicijn, het echte Friese medicijn voor de Friese skippers. De jubileumdrank van Weduwe Jouwsta. Maar ja, dit is de premium. Je kist ik zien orenflessen verkeepje voor hetzelfde. Dus hij zit nog steeds net iepen. Nee. Maar wat jouw is nou dan? Nou, ik ben natuurlijk op de internationale tour want die beren me, ik wil wat op uit, jongen. Dat jij het mee bij de vaccinatie. Maar nou jouwen ze de Italiaanse oplossing. Okay. En dat is de Sambuca. Dus dat maakt onder drank? Ja, absoluut. En de Sambuca, en vooral rond Napels, hoe moest dat nemen? Moest koffie natuurlijk erbij hebben. Dan neemt een peer koffiebien in de moeder die kogest. En dan de kist dat ik nog flamberen van de grimeuze. Die skin dat ik te doen. En dat is een heel ritueel. Nou, dat kunnen we misschien er ook nog inbrengen. En... daar schijnen meesten dan toch ik wel wat van op te knappen. Want dan moest de moeder er mooi spelen, maar die koffie en dan moest het roslopen. Okay. Nou, je hebt er even een peer in. Dan gaan wij verder met het programma. Dan nemen we hartstikke nog wel even een slokje. Dat doen we. Wat meer rond het eind van het programma. Dus weet ik net of ik er nog uitkom. Ja, want we hebben nog volle meer. Want dadelijk zeggen we ook weer even een dag uit het leven van een vlogger. Nou, dat zijn meesten, vooral jongeren, die alles wat ze beleven op YouTube zetten. Dat zou voor jou ook nog wel leuk wezen trouwens, als vlogger. Ja? Ja. Nou even naar wat oors. Heel wat oors. Ik hier er eigenlijk nog nooit van jij en ik ben wel heel erg nieuwsgierig. Want onder het koffiedrinken lekker knuffelen mijn kat. Nou, dat ken dokter zeg wel eens. Maar ik heb vanmorgen ik in een kattencafé. En dat heet Op zijn kop in Grace. En dit bijzondere initiatief komt van Hilkje Wester. Welkom. Ja, een kattencafé. Ja, de kist van alles bedenken. Hè. De kist een dokterscafé beginnen. Hier, maar een kattencafé. Wat is dat? Een kattencafé is een café inricht als hoeskamer. Dus als daar binnen is, er veel gewoon gelijk thuis. Maar gezellige bankjes, zitplakjes. En daar wen je katten. En die katten die rennen daar vrij rond. En waar ben je de baas?
Ik dacht de katten, De denk katten ik. in de baas? Nee, ja, in principe, ja, eigenlijk wel. Of do? In principe ik, maar de katten denk ik wel, denk ik. Oké, zullen we het gewoon maar even zien litten? Want we hebben juist erbij die wesp. Morgen gaat dat dus hier ben. Ja, Is er ook aan de gong? ja, Maar even een gevoel van, dit is een kattencafé. leuk. Komt-ie. Dit is het dus, mijn kattencafé. Waarvan je krijgt de laatste streep zet, dus ik ben er nog helemaal klaar voor. Kom erin. Ja, het wie is een heel opvang, zoals het echt net waarom herkennen. Maar we gaan het plafond helemaal ophegen, we gaan alle wanden verven, we gaan een nieuwe vlier erin lijnen, wat morkens erop rutsen. Dus het is hier een hele grote, mooie, iepen ruimte worden. En we gaan het eigenlijk zo omkleed met alle gezellige meubeltjes, tweedehands kocht. Oeral uit Friesland en Greens waar je oppikt. En om echt een huiselijke sfeer te creëren. Dus ja, dit is het win. Leuke kattenmeubels op de morgen. Helemaal leuk. Hoe ben je bijgekomen? Waarom? Dat is eigenlijk de vraag. Nou, ik ben opgegroeid in een familiebedrijf in Januari, een bootverhuur. En ik stond er als liedvamke al in de box van de winkel. En ik had er altijd werk als liedvamke en zo ben ik erin opgegroeid. En dat joeg een hele gevoel en zo gezellig en intiem. En toen ben ik naar Greensta gegaan, verhuizen. Daar ben ik werken gegaan in het centrum, een heel leuk team. Eigenlijk hartstikke leuk, maar ik miste iets. En ik wil eigenlijk altijd al mijn eigen zaakje hebben. En ik dacht, ja, waar kan ik dat nou in vinden? Dat gezellige gevoel werd te krijgen en ik voor oren mensen te creëren. Een fijne plak van mensen, werd ze blij van worden, werd ze vrolijk van worden. En toen leesde ik vorig jaar door kattencafés. Er zitten al meer dan 200 door de hele wereld. Het komt uit Azië oorspronkelijk. En ja, daar bedenken ze altijd die gekke dingen. Gekke dingen, ja, zeker. Ja. En nou, toen dacht ik, dat is precies waar de Greens op zit te wachten. Dan ben een protte studenten. Die kennen al zelf geen kat op een kermis ha. Binnen protte kattenliefhebbers. En ja, en dan kan ik eindelijk mijn passie, een fijne plek creëren van mensen even bisten, kan ik uitvoeren. Ja. Dus die dream komt uit omdat het eigenlijk iets smoeks creëren woest wat er nog net wie. Ja. Maar wat is de extra dimensie voor mij? Ja, de koffie drink en ik krijg een kat op schutten. Ja, daar was ik gewoon ontspannen van. Ja? Is Ja. het echt weer? Nou, even Als precies van de huis katten uit, is het zo? Is het goed van je katten? En aaien toch vooral? Op deze manier wol. Ja, verder ik wil wat ombouwen van katten Ja, natuurlijk. zeker Maar op deze manier is het een hele mooie belevenis, vind ik. Hè? Ja. De lusten, maar niet de lasten. Hè? Dat is hier. Dat van die studenten, dat begreep ik dan nog wel. Ja. Maar wist je echt dat er aan zijn mensen specifiek komen voor de kat? Ja, Omdat ze die thuis net heel of zelf. dat kan. Bijvoorbeeld mensen die een allergische partner hebben, bijvoorbeeld, die kan zelf geen kat hebben, want dan zit die partner de hele tijd te snotteren. Dus dat is ik net echt gezellig. Nee. Dus voor hun is het Dat ideaal. heeft hè? Ja, dat klopt. Dat is er het oer. Nee, ik vind het helemaal mooi. Ja, dan stuurt die vrouw gewoon lekker Ja. daarheen. Ja, ze maar heel daar heen en prima. Je maar even de winkel in die range. Helemaal goed. Ja, dus daar is het perfect van. Maar ik merk zoveel reacties van mensen die zelf zijn enthousiast binnen katten. Die hebben zelf ik katten. Maar die vinden het gewoon geweldig om daar te zitten en die katten erin en daar roen. Want het binnen zijs. Dus ja, er is altijd wel inwekker en warber en alles is inrichten voor de katten. Dus alle morgen ben bekleid met katten, klimdingen. Dus die rennen daar roen. Daar was ik gewoon heel vrolijk van. Maar er zijn wel regels, hè? Dan mag je dit samen een kat even oppakken of even Nee, want sommige katten houden er echt net van om oppakt te worden. Dus dat is hoe ze dan onnodig stress ja, steeds maar. Dus ze komen wel bij die als de meisje lokken. Dus ik springen wel op scoort en meisje aaien. Maar, en meisje ik net voeren. De meisje wel lokken? Meisje ook, natuurlijk. Meisje Ja. wel lokken. Net maar iets. Maar als ze sliepen, dan mag ze er van afblijven, toch? Ja, en ze lekker sliepen. Katten sliepen 16 uur per dag. Dus die mag dan net heel iets storen. Zit er nog een soort van beste wolwezen tintje hoor? Want kist samen dit inzetten voor een commercieel belang? Maar dat? Nou, ik werk wel samen met het asiel, dus ik doe het net alleen. Dus ik ga asiel in Koorts tillen, een Fries asiel. Dat zijn hele fijne mensen en die nemen hun baan ook heel serieus. Die nemen oorloeren de tijd om mij die een kat uit te zieken en als daarin adopteren was. Maar. Dus die gaan die helemaal screenen als het ware, als de kat echt wel een goed plakje dus bij die krijgt. echt asielkatten binnen? Ja, ik ben asielkatten. Ja. En ze hadden dat ik familie, dus ik ga gewoon zijn, dit is het idee. Wat vind je hem daarvan? Dat vonden ze hartstikke leuk. En zo ga ik dus no-size katten adopteerd. Misschien in de toekomst nog wel meer, want ik heb wel plak van meer. En zij gaan helemaal zoen naar het karakter van de beesten. Dus best sociaal genoeg en vinden ze het leuk om al die aandacht te krijgen. Want als ze dat net leuk vinden, dan moeten ze natuurlijk net in een kattencafé komen. Nee, maar ik kan me echt vaststellen, wij hebben nogal een zinnige kat.
die, nou had het hem net zin, maar die kattenbak die te vies is, dan miegt ze er gewoon naast. Nou, ze liet ik wel eens wat erin ergens gewoon in de keuken of zo, dan baal ik er echt vreselijk van. Maar dat is toch wel maar eten en al hier oorspullen. Hoe hygiënisch is dat? Ja, we hadden de keuken helemaal uitsluiten van het Oké, restaurant. daar komen ze net. Daar kunnen ze net komen, nee. Nee, en zodra het broodje of het taartje, was bij de koffiekaas wat het kleren is, dan gaat het restaurant in, dan werd het bij die del zetten en dan was het gauw op je. En dan zit hij net de score in. Nou, dat zou wel kunnen. Ja, in het begin dat denk ik dat we nog wel wat oude leren matten. Maar daarom heb ik de regel net voeren, want dan is het natuurlijk stimuleren. Dus dat maakt maar net. Maar jou bent nog fan, hè? Ja, enorm. Ja, Wat hoeveel katten heb je zelf? Ik heb 3 Siberische boskatten. Siberische boskatten, met een hele dure zeker. Nou, het is meer het formaat. Ik ben heel groot. Want ze zijn duur in het verbroek. Ja, oh zo. Maar liet het je wat om daar gewoon een race? Ik vind het helemaal fantastisch. Ja, nee, ik kom beslist. Ja, ik kom beslist. Ja, ik kom beslist. Oké, zoet in Friesland ken ik nog? Want ze is nog een race. Zeker, ja. Ik zou het hartstikke leuk Heeft vinden. al een pandje betegen? Nee, dat nog net. Zo Fieming. Eerst deze maar even niet. Nou, succes morgen. Dankjewel. En een soort willen. Dankjewel. Katten. Ja, deze weekend dan stellen wij alle dagen een Frieske YouTuber, oftewel een vlogger, on jouw vaart. Nou, deze week zeggen wij vloggers die het nog adverteerders Libby kennen van haar eigen kanaal. Nou, Joet ben we bij een jongen op visite. Die kent dat nog lang net, maar die heeft al wel wat fans. En aardig al wat. En dat is Thomas uit Burgum. Yo mensen, het is je boy Thomas. Ik sta hier vandaag weer in mijn kamer. Vandaag gaan we het hebben over moeilijke keuzes. Want soms moet je in het leven moeilijke keuzes maken. Ik zeg niet dat je moet denken, fuck de leraren, fuck de school, fuck ik ga stoppen met werk, ik begin een eigen bedrijf. Want het is best wel een groot risico wat je neemt. En laatst heb ik echt een hele moeilijke keuze gemaakt. Ik ben namelijk gestopt met school. En ik werk nu in Amsterdam. Mijn naam is Thomas Vries. Ik doe nu al bijna 2 jaar YouTube. En ik heb 4200 abonnees momenteel. En ik upload eigenlijk gewoon een beetje video's. Een beetje lifestyle-achtig is het. Ik upload heel veel persoonlijke dingen en ik uit mijn mening. En dat in een grappige vorm. In een video. Kijk, dit zijn jullie. Ik zal even foto's maken. Wacht even hoor. 3, 2, 1. Oh, hij telt nu mezelf. Sorry, wacht even. Oh, god. Wat ben jij toch een lekker ding, hé. Ik ben 2 jaar geleden begonnen met YouTube. Wow. En het is eigenlijk begonnen omdat ik hou van mensen entertainen. En ik wil het gewoon op een andere manier doen. En dat was gewoon voor de camera op YouTube. En we ruiken weer fris. Ik wilde het eigenlijk al eerder doen, alleen ik was een beetje bang omdat ik af en toe een beetje stotter. En dat is nu al sinds mijn 13e. Ik dacht eerst dat mensen mij een beetje gingen uitlachen of zo. Omdat, ik weet niet. Het klinkt best wel raar. Een jongen die stottert, die dan een YouTube kanaal gaat beginnen. Ik dacht van nee, dat kan niet. Maar ik dacht van, ik ga het gewoon doen. Ik ga het gewoon proberen. Want als je het nooit hebt geprobeerd, dan weet je het nooit, toch? En de eerste keer, toen ik een video ging filmen, toen moest ik heel veel stotteren en zo, et cetera. En dat lukte niet heel goed. En toen had ik een goede vriend van mij erbij gevraagd, Ibrahim. En die stond toen achter de camera en toen ging het wel gewoon ineens heel goed. Dat is heel apart, maar ik voel me gewoon een beetje op mijn gemak als er vrienden omheen zijn. En ik kreeg ook allemaal leuke reacties en zo. En dat gaat me ook weer een beetje zelfvertrouwen, et cetera. Dus van, oh, hij is best leuk. En ik kreeg toen ook al abonnees bij, et cetera. En dan ben je helemaal blij. Dus het is wel leuk dat je gewoon die steun krijgt. Ik denk dat ze mij op zich wel een beetje grappig vinden of zo. Nice. En ik denk dat ze het ook wel mooi vinden dat ik wel gewoon me helemaal openstel van mijn stotteren. Want dat is wel dat is gewoon een persoonlijkheid die ze me toont. En daar houden mensen wel van, denk ik. Mensen, bedankt voor het kijken van de video. En ik zie jullie de volgende keer. Doet het leven van hem verloren is toch internet. Ja, dat internet dat de verhaal verloren heeft, nou dat moet duidelijk wezen. Maar de echte revolutie die zit er nou pas aan te komen. Want er komt in de toekomst een soort van netwerk der dingen in uw leven wat u volslijn oorzaakt. Het huis van de toekomst weet precies waar sto bist. Al die persoonlijke informatie is opslaan in de cloud. Alle apparaten in en om het huis staan via die cloud constant met elkaar in verbinding.
De kamer weet als tot thuiskomst via die agenda en die smartphone hoe druk die dag weer en ook hoe heeg die hartslag is. De verlichting en de muziek en de temperatuur in de kamer worden daar automatisch op afgestemd. De hard rock test ons graag naar harkest op dat moment wordt automatisch easy listening. Wouter Slotengraaf, dat is van het internetbedrijf Vreed, uit Serieus te vinden. Daar ben je fan van. Deze nieuwe verhaal waarin apparaten eigenlijk voor u vielen en bepalen hoe het maar u gaat. Het internet der dingen. Zo zie je het, hè? Ja. Of het netwerk der dingen. Dat klopt. Kist dus uitlezen, hoe staat dat voor die Sjost? Nou ja, wat we nog krijgen zeggen hier op het filmpje, dat is eigenlijk wel in feite wat ik bijna al thuis al een beetje ha. Ja? Ja, ik kom thuis. Ik start mijn Sonos op, ik draai mijn eigen muziek. De band kan het ik doen. Ik zet mijn lamp even op een standje dat ik denk van, nou, dit is net al te fel. Ja, dat doe je zelf. Ja, maar dat nee, maar dat zou ik wel kennen. Ik zoek gewoon alles voor gewoon zelf gewoon inklaaien kennen en ik moet wel leren kennen. Trouw, bepaalde factoren die dat van mij zeg maar dan gewoon door. Het waars hoe dat we aan kennen. Misschien wel humeur, misschien wel hartslag via mijn Apple Watch dat het al je jong wordt. Dus in feite ben we daar al heel veel mee. Ik denk inderdaad dat we wat in het vak zitten, dat we daar wat meer maar door. Ja. En, dus dat is nou denk ik wel een beetje de reden dat dit voor u is nou langzaam steeds meer naar voren komt. Want kist al onjan waarom dit op dit stuit nou zo'n hype is? De belangrijkste technische ontwikkeling van 2016? Ja, nou dat komt mede omdat sensoren die worden steeds goedkoper. De hardware wordt steeds goedkoper. De batterijen kan steeds langer mee. Dus wij hadden ooit bijvoorbeeld op een gemaal, bijvoorbeeld die alle uren trooihoudt hoe hoog de wetterstand is en wat het waar maakt. Dat er bijvoorbeeld om het jaar hier een nieuwe accu maakt, of dat er altijd vers stroom zit. Men er nou wel hele lichte sensoren gewoon al te krijgen, die misschien op 1 lichte penlight wordt 20 jaar al mij kennen. Nou, en doordat dat er al hier komt, kan meestal meer nadenken wat zullen we daar maar kennen. Ja. Er is ook een voorbeeld van Big Leagues in autorijden. Daar kun ik even een soort van animatie van. Het verkeer van de toekomst is een zelflerend systeem. Auto's hebben voortdurend contact met elkaar. Als er op een route een ongeluk is, jouwen de auto's dat ongeluk terug en wordt automatisch een nieuwe route kiezen. Als het glad is, verneemt de auto dat, zal de snelheid automatisch ongepast worden en de gegevens teruggaan aan het orenverkeer en bijgelijks de politie of de dijkbeheerder. Het parkeerplak vertelt de auto waar het nog een plakje vrij is. Via een pushbericht op die smartphone jouwt de auto aan, wijst hem waar waarom vinden kist. Ja, dit liep het mij redelijk al wat gebeurt, hè? Ja. Volgens mij. Dat van in dat hoes, dat vind ik wel wat heftiger. Dat mijn smartphone site van nou het druk gewoon toch even wat rustige muziek. Ja. En zo zetten ze de band ook nog even op stil. Ja. Dat zou wel lekker wezen soms. Maar in hoeverre is dit realiteit in binnen nou en een periode? Ja, als ik wist van dat hoes, van ik ga nou bijvoorbeeld ik gewoon op mijn smartphone gewoon Runkeeper. En Runkeeper kan ik via mijn Apple Watch weer meten hoe hoog op mijn hartslag is. En op basis van mijn hartslag speel ik dan loerde muziek of zachte muziek. Want dan weet mijn app van hey, hier moet met je hulp hebben. Oh, zo. Ik wil een beetje Guns N' Roses op. Of hier kennen we een beetje langzamer en wie doet dan een beetje Bach op of Mozart. Maar verhoort dat in Libben? Van mij net, want ik ben onbewust ben ik er al heel wat mee bezig. Ik denk van mensen die daar voor het eerst mee in aanraking komen en die dit voor het eerst juren en daar heel wat aan denken in. Ja, ik ken dat misschien best wel ideeën oproepen van wat moet ik ermee en wat zou dat van mij beturen. Maar dan komen we dus in de verhaaldwet in apparaten bepalen voor u wat wij doen. De koelkast die site die stuurt een berichtje naar de supermarkt van nou zijn boeter is op, bestel even naar je. Ja. Waar ben wij dan nog in dat verhaal? Ja, nou ja, de rol van de mens die zullen oors worden en de rol van apparaten zullen ook oors worden. Apparaten worden slimmer, worden sneller. Dus er komt aan een punt inderdaad dat ze u misschien wat te goed helpen. Ja, maar daar ben je dus meestal benauwd voor. Net zomaar de eerste, Stephen Hawking, die zei er komt een moment dat kunstmatige intelligentie us vernietigt. Dan ben wij mieren, zeg maar, in eigen van robots. Ik geloof er wel in inderdaad dat heel snel op je zaak komt dat een computer misschien wel slimmer wordt dan ruurs. En wie bouwen bijvoorbeeld apps. Maar ik denk dat er heel snel aan een app komt die ik zelf die we apps bouwt. Ja. En wat mijn werk dan worden, maar dat zien we dan wel. Maar toch wist ervoor. Ja, omdat we het hartstikke leuk vinden natuurlijk. En we zitten er nog meer in. En onze klanten die vragen erom, wie moet er iets van al weten. En het komt gewoon heel snel tegenbij. Okay.
Ja. Nou, we moeten het maar afwachten. Ja. Ik hoor dat nog even gewoon rustig. We pakken dit erbij, hè? Ja, dit is... Wil elke hier nog even niet in voor ken je het? Dat is al niet, hè? We Kletsen hem gewoon achter. Op een goede soens, hè? Ja, op Chin de Mexicaanse grill. Chin de Mexicaanse grill. Ai, ai. Ja, zo'n boeka. Dit is Biens van nou. Ik wens je nog een hele mooie joen. Goeie. Ja, Vief. Mooi. Ja, dat is hartstikke leuk, zo'n speeltje. Maar morning Bient hebben we de Messi van de Havabra. Omar Tomasoni. Dat wist. Live vanuit Minutes Gear. Ja. Mooi. Kak.